Bij bierbrouwerij Amelon wordt een soort energie gebruikt. Ze moet er flink stookt worden om de boel warm te houden. Het wordt hier heel koud. De dak is wel geïsoleerd, maar het waait zo weg hier, de warmte. Maar de meeste energie gaat naar de brouwerij zelfs. Ze moeten de machines draaien houden worden en moet het er altijd op kamertemperatuur wezen. En al die energie komt van Joert af van deze kast in het waskak. Ja, dit is hem. Het is net een grote wasmachine eigenlijk. En hoe lang zit er hier al? Een paar dagen nog maar. En werkt het? Hij werkt, ja. Hij is een heel klein beetje warm op dit moment. Hij schijnt nog wat warmer te worden, maar dat moeten wij nog ervaren. Maar we hebben in de meterkast een metertje zitten en ik zie de meter oplopen. Maar net alleen de bierbrouwer wordt van energie versioen terug zijn naaikastje. Ik deze vissen van het Natuurmuseum zitten er warm bij terug de bronstofcel. Nou, wat we hier zien is de brandstofcel, de binnenkant van het apparaat. Hier is de omzetting van gas naar elektriciteit. En dat gebeurt onder hele hoge grote hitte, dus dat is heel goed geïsoleerd. En dit is allemaal nodig, wat hier omheen zit, om het proces in goede banen te leiden. Gas wordt in de kast omzetten in stroom. En dat maakt zo efficiënt dat er haast geen CO2 bij vrijkomt. Boven dat hoeft de stroom net meer door een transportkabel en dat is een besparing. Uiteindelijk moet deze nieuwe techniek te verzorgen dat het Amelon geen energie meer van de verste wal hoeft te halen. Op elk moment van de dag kan energie opwekt worden. Als je met de zonne-energie stroom opwekt, dan is de zon er niet altijd. Of met wind is de wind er niet altijd. En dan moet je het dynamisch kunnen aanvullen. En dat is precies iets wat grote centrales niet kunnen en kleine centrales bij de mensen thuis wel. De komende 4 jaar draaien de kosten op proef bij 44 grote broekers van stroom op het eiland. Daarna komen er mogelijk meer kosten bij.